Een hele goede morgen en dag weer zonder zorgen. It's your boy Hani Hana. Oh, we zijn weer in de kapsalon. Nou ja, waar het allemaal gebeurt. Knip, knap, knap. Iedereen wordt weer knap. En wat ik vandaag ga doen in deze vroege ochtend. Ja, ze vallen me weer lastig. De mensen van de tv, oftewel de KPN. Je weet wie ik ben. Jep, de pep. Wat gaan we eigenlijk doen? Wij gaan een interviewtje doen over jou en over voetballers die je knipt. En dat soort dingen eigenlijk. En je gaat mij ook nog knippen. Over voetballers die ik knip? Ja. Gewoon eigenlijk in het algemeen, EK. Oh, EK in Nederland zelf is sowieso niet erbij, dat weet je toch? Ja. Ja? Ja. Oké, dus je hebt het over spelers die wel gaan spelen op het Maar laten we niet te emotioneel worden over het feit dat ze niet meedoen. Je zit ermee, hij zit ermee dames en heren, hij zit ermee. Nou, ik ben iemand van luister dan. Als je gewoon goed je best doet en je verdient er om er te zijn, dan heb je het verdiend. Als je niet goed hebt gespeeld of wat dan ook, dan hoor je er gewoon niet te zijn. Dus helaas is dit jaar het Nederlands elftal niet op het EK, maar wel op het WK waarschijnlijk. Dus ik zou zeggen, blijf checken. Ja, we gaan beginnen zoals jullie zien. Kijk hier ook. Wat we gaan doen is, je kan het allemaal binnenkort checken op de KPN TV. Toch jongens, op de KPN TV toch? Jazeker. KPN.com/club16. Wow, hij maakt gelijk reclame, maakt niet druk. Ik laat jullie wel weten hoe en wat, dus blijf checken. Hani Hana Koep. Doet je altijd goed, je weet het zelf. Jongens, hoe vonden jullie? Dat was top, hè? Zeker. En trouwens, mensen, wacht eens even. Hold up. Kennen jullie deze man? Nissim Naji, supergaande, in de building. Oké, jullie vragen altijd mensen van, wat heb jij op je rekening staan? En nu vraag ik het jou, wat heb jij op je rekening staan? Bro, ik zeg eerlijk, mijn vrouw heeft al mijn geld, man. Ja? Alles staat op de spaarrekening, man. Zij heeft dat gewoon, je weet toch? Zo, hij heeft hem al berekend van, dat ga ik zeggen. Oké. Ja, man, dat is eigenlijk al het money. Ik heb een paar honderd euro op mijn rekening, man. Ik ga niet liggen, ik ben niet rijk of zo. Maar mijn vrouw die beheert ons money. En daar zit een paar, paar kop. We praten over veel stacks. Dus. Een paar stacks liggen daar, je weet toch? Oké. Maar, jij bent hier de bekende jongen. Jij bent hier waarschijnlijk ook de rijkste van ons twee. Hoeveel geld heb jij op je rekening? Zakelijke rekening? Ik heb genoeg, ik mag niet klagen. Maar ik vind dat privé, dus daarom zeg ik het niet, dames en heren. Ja, hij is gewoon bang dat hij beroofd gaat worden straks. Nee, ik kan niet beroofd worden. Waarom? Ik heb gewoon mijn rekening staan, snap je? Ja, toch? Dat is een scammy, vriend. Nee. Ook niet dat. Niet één rekening, twee. Maar gewoon goed verspreid. Dat is gewoon belangrijk. Je wordt ook gesponsord en zo zie ik. Goeie dingen. Ik support mijn beste vriend gewoon, toch? Goeie dingen. Leuke dingen. Nou, jongens. Ik was hier bij Hani Hana. We hebben weer een fresh koep gegeven. Ik ga binnenkort naar Turkije zaterdag. Dus heb ik ook zie ik er gelijk smooth uit als een echte Turk. Ja? Dankjewel. Ga je naar Turkije toe? Ja, man. Zaterdag. Waar? Amsterdam-West of gewoon Turkije? Een geitje, dames en heren. Thanks voor het kijken. We gaan natuurlijk weer verder, want het is nog heel vroeg hier. Ja, toch. We gaan gewoon weer even verder. En deze jongen komt voor het eerst naar Hani Hefjes toe. Oh, jawel. Welkom. Dankjewel. Ja! Ik begrijp het, even kijken nog een keer. Ja, ik begrijp het zeker waarom hij toe is aan een Hani toe. We gaan het gewoon doen, toch? Ja. En we hebben natuurlijk nog een klant hier vandaag. Ja, hij is net zijn bed uitgerold. Ja, zo'n. Het is eigenlijk een kleine teddybeer die gewoon zijn bed uitrolt. Pakken, hoe is het? Lekker, rustig, zelf. Ja? Je bent wakker, hè? Uiteraard. Gesopen, wat heb je gedaan? Gewerkt, echt gesopen. Gewerkt, werk jij? Tuurlijk. Waarom? Schiphol. Oh, toch dat je kranten loopt? Ook nog. Dan ga je. Nou, succes, dikke box. Ja, toch, we gaan gewoon lekker verder. Knip, knap, knap. Kijk eens, dames en heren. Laat eens even zien. Links, rechts. Bam, bam. Ben je blij? Ja. Top. Wil je nog wat kwijt aan de kijkers? Kom bij Hani knippen. Sowieso tevredenheid. Thanks, man. Super. We gaan gewoon door. En ja, we hebben hier nog meer gekke klanten. We hebben ze allemaal, dames en heren. Van Turken, Marokkanen, Nederlanders, Somaliërs. Ze zijn er allemaal, dames en heren. Kijk hier. Hoppa. Wat doe jij, Pies? Doe je petjes af? Net zo Ali B, zo. Ali B, doet hij dat ook? Ja, het is 20 jaar geleden, joh, potverdik. Het is 2016, jongen. Wat is met jou gebeurd? Knippen, man. Met je hand? Ach, handgebroken. Handgebroken. Ja. Jongen, je speelt te veel met zijn linkerhand. Maakt niet uit, we zijn er allemaal, toch? Ja. Wat kom jij doen? Wachten. Gewoon een fan ben je van hem. Ja, ja toch, de Hani Koep doet je altijd goed. Bam, laat ze even zien, links, rechts. Hoppa, ben je blij? Heel blij. Ja toch, thanks man dat je bent gekomen sowieso. Ja, wij gaan gewoon verder. Kijk, hier heb je nog eentje op de stoel. Ja toch, we zijn nog niet klaar hè? We gaan maar nog je bent verder. Er hè, je bent er. Eerste keer hè, je weet zelf. We doen het gewoon hè, potverdikkie. En deze man houdt van zichzelf, alleen maar selfies. Hoe is het, dikke box? Ja, te okay. Laat, maakt niet uit, we gaan gewoon verder. Ja, wie ben jij? Ik kom uit Brabant. Kom je helemaal uit Brabant? Ja man, sowieso. Vertel, waarom dan? Ja, helemaal voor jou. Speciaal ben ik hier helemaal gekomen. 2 uur lang met de trein, dus... 2 uur lang met de trein voor een Hani Koep. Ja, want dat doet je altijd. Goed. En we hebben natuurlijk ook Somaliërs, dames en heren. Oh, jawel. Tjepakutjutje, haja. Tjepakutjutje, alles goed?
Ja toch, dat betekent hoe gaat het met je in de Somalis. Heb ik zojuist geleerd van hem, maakt niet uit. Ik moet even zeggen, dikke respect voor deze meneer. Hij werkt zo hard. Dikke respect, hoe is het met jou? Goed. Ja toch? Ja. Gaan we eens even een dikke box houden. Gaan we eens een box. Ja toch. En heb je nog een leuke dag vandaag? Ja, dat is hopen. Ja? Het is wel een beetje aan het spetteren, maar goed, dat maakt niet uit. Ben je aan het spetteren? Nee. Het spettert uit de hemel. Het spettert, oh. Ja. Ik heb een kleine vraag. Even kijken, is hij leeg? Nee, ja. Ik heb even iemand die je kan meenemen. Je kan hem even in die prullenbak gooien. Nee, dat ga ik niet doen. Ga je dat niet doen? Nee, nee. Nee? Hoe gaat het met de chickies? Heb je nog leuke vrouwen gezien? Oh, ik zie er genoeg, maar ik mag er alleen niet mee praten. Waarom mag je er niet mee praten? Omdat ik een beetje werk. Gewoon nummertje verwisselen, dat komt helemaal goed. Ik wens jou een fijne dag. En wij gaan gewoon door, dames en heren. Oh, je wil knip, knap, knap. En iedereen wordt weer knap. En kijk eens aan hoe ik deze jongen even heb opgepimpt, of niet? Laat eens even zien, links, rechts. Bam. Bam, ben je happy? Ik ben helemaal blij mee. Oké, okay, nogmaals. Weten. Dankjewel. Jij ook bedankt. En tot de volgende keer. Zeker weten. En wij gaan door naar de volgende. En die zit daar ook. Let's go, kom maar. En jij mag op donderen, ja? Op sodemieter, tempo, kom op man. Time is money, man. Jongen. Heb je vuur meegenomen? Ja, man. Show, hé. Ik denk misschien weet Hannie wel wat. Kleine vuurtoren hier, hé. Nee, geintje. Hé, dit is de eerste keer dat je hier bent. Deze gekke jongen kwam 2 dagen geleden hier naartoe. Voor wat? Ja, speciaal voor jou. Om te kijken of jij raad komt met mij en mijn rode haren. Maar ja, maar ik was vrij. En als je bij mij komt, dus dat geldt natuurlijk voor iedereen, bel voor een afspraak, toch? Ja. Maar dat had jij niet gedaan? Nee. Dus ben je weer helemaal teruggereisd naar? Hees. En dat is bij Den Bosch. Bij Den Bosch. Dus hij is helemaal terug naar Den Bosch en hij is vandaag, 2 dagen later, is weer helemaal uit Den Bosch hier naartoe gekomen. Met afspraak, toch? Voor een honeycomb, toch? Yes. Want dat doet je altijd? Goed. Laat eens even zien, links, rechts. We gaan iets nieuws zetten, we gaan iets straks zetten. Iets vets, dat je zoveel chickies kan regelen, of niet? Ja, sowieso. Dat gaan we doen, daarom ben je gekomen, toch? Ja, sowieso. Vertel ze, waarom ben je gekomen? Omdat ik heel graag chicks wil regelen. Ja toch, chicks om je heen, hits nummer 1, zo doen we dat toch? Sowieso. Potverdikkie, wat wil deze jongen zoveel onzin, maar we gaan het gewoon doen, want de honeycomb doet je altijd. Goed. Ja toch, de man is helemaal gekomen uit... Brabant, Den Bosch, weet ik veel waar je vandaan komt. Maaskampje, Ojewa, hij is er, dames en heren. Ben je blij met je kapsel? Sowieso. Laat eens even zien, links rechts, bam, bam. Jongen, wat heb je wat zien gebeurd? Ja, ik heb mijn hoofd tegen de kast gestoten. Jongen, die gozer had zeker geen hersen. Hij dacht gewoon, bam, laat me even kijken of mijn hersen weer werken, toch? Sowieso. Jongen, thanks dat je bent gekomen. Dikke box natuurlijk. Wij gaan natuurlijk verder. Ja, ik zie mijn klanten weer zitten hier, oh. What's up, boys? Afgelopen, man. Ja, goed met jullie, dikke box. Lekker, man. Box. Jongens, was het 2 halen 1 betalen met die brillen? Ja, man. Jongen, jullie zijn klaar voor die Heineken? Tuurlijk. Oké, wat zeggen we altijd? Wow. Mag ik het nog even zeggen? Jongen. Maar het doet me altijd goed om te horen dat mensen het al helemaal uit hun hoofd kennen. Maar wij zeggen het nog 1 keer, dames en heren. De Heineken doet je altijd... Goed. Wat een gekke gast, dat maakt niet uit. Ze gaan ze altijd krijgen, je weet het zelf. It's your boy, Hani, Hana. Hij noemt mij gek. Jij bent gek, man. Nee, jij bent gek. Ik gek. Jij gek. Jij bent echt de grootste gek. Ik ben de gek. Jij bent de grootste gek. Nee, echt niet. Jongen, hè, maar sowieso een dikke SO natuurlijk van jou. Je bent helemaal ook uit Den Bosch gekomen. Ik een Maaskampje, wat dan ook, toch? Ja, klopt, precies. En helemaal speciaal voor mij, de Hani-koep natuurlijk. Want de Hani-koep doet je altijd. Goed. Oh ja. Wat een slijm, man. Wij gaan gewoon door naar de volgende klanten. Ik hou zoveel van mijn werk, ik hou zoveel van mijn klanten. Je weet zelf, we gaan gewoon door. Ik maak alle tijd voor jullie. Dus wil je ook een honeycomb, kom gezellig langs. Bel natuurlijk wel voor een afspraak. Want zonder afspraak word je niet geholpen, dames en heren. Oh joh. Yup, en je ziet het. De man is weer fresh. Links, rechts. Bam. Bam! Ben je happy? Ja, man. Ja, toch? Sowieso altijd, hè. Het is natuurlijk altijd leuk om mensen te zien van gekke plaatsen. Deze jongen komt helemaal uit. Amersfoort. Eerste keer, hè? Ja, man. Geweldig. En jij? Ja. Doop. En jij? De kerk. Zo, en jij? Jeetje, ze komen overal vandaan. Ongelooflijk. Waarom eigenlijk? Waarom? Vertel mij even waarom. Weet niet. Weet je het niet? Nou, dan weet ik het ook niet. Of is het gewoon... Voor de honeycomb, want je weet zelf, de honeycomb doet je altijd. Goed. Daarom dus, toch? Ja. Oké, dan, daar zit je dan, hè. Daar zit je dan. Ben je er klaar voor? Ja. Ja, toch? Laat eens even zien, links, rechts. Bam, bam. En wat gaan we doen? Knippen. Ja, dat sowieso. Je bent niet bij de slager, hè. Kom op, hè. Wat gaan we doen? De bovenkant korter en de zijkant. Oké, wil je nog een streep in of iets geks? Ja, hier een streep. Oké, weet je wat? We gaan het gewoon doen en we gaan het zo meteen aan de kijkers laten zien, toch? Ja. Oké, zeg maar peace. Peace. Dames en heren, hij is pas 10 jaar jong, dames en heren. En de naam is Dean. Ja, je kan het wel zien. Hij krijgt weer een dikke 10 van zijn kapsel. Bam! Bam! Ben je blij? Ja. Zo, wat ga jij nu doen? Voetbal trainen.
Ik heb hem geknipt, niet voor je voetbaltraining, voor de chickies toch? Dus wat ga je doen? Training. Chickies trainen. Okay. Ja toch? Oké dan, nou, dikke pies! Dikke vet pies. Waar is je pies dan? Hier. Hey! Ja toch, van de ene koep naar de andere koep. Hoppa, laat ze even zien, links rechts. Bam, bam, ben je happy? Ja. Eerste keer hier al, hè? Ja. En dan haan die koep, hè? Ziet er echt goed uit, ja. Thanks man. Koop je snel weer te zien, dikke box. Oh jawel. Ja toch, een dikke SO naar deze man. Helemaal speciaal uit Amersfoort gekomen. Laat ze even zien, links rechts. Bam. Bam, ben je happy? Jazeker. Ja toch, je wou iets heel anders, maar je zei op een gegeven moment, Hani, weet je wat, doe jij het gewoon. Want de Hani koep doet je gewoon altijd. Goed. En dat hebben we gedaan. Ja, en nu ben je helemaal blij. Zeker. Ik wens je een fijne weekend. En ja, nogmaals, thanks dat je wilt komen, jongen. Thanks. It's your boy, Hani Hanna. Woo! Ja toch, dames en heren. Emilio. What's up, man? Rustig. Laat ze even zien, laat ze even zien. Het is nog niet rustig. Bam. Bam. Ja toch, we gaan er even snel aan werken. Want je weet zelf, de Hani koep doet je altijd. Hoor je wel, baby, we gaan het doen. Hit je boy, bam. Ja toch, het is inmiddels 6:30 en de telefoon blijft gewoon doorgaan. Maar maakt niet uit, wij zijn klaar. Laat ze even zien, links rechts, bam. Bam, ben je happy? Altijd happy. Ja toch? En dames en heren, Emilio. Wie is Emilio? Emilio is een gruwelijke DJ, doet onder andere... Stel maar, wat doe jij eigenlijk allemaal? Ik maak muziek gewoon af en toe en ik draai af en toe ergens. Ja, het is een beetje bescheiden, maakt niet uit. Dames en heren, dit is Emilio aka Justin Milo. What's up, man? Vertel eens even. Vertel eens even. Jij bent de man achter de gruwelijke tracks. Je vertelt ze niet eens wat. Vertel ze iets. Kom op, vertel ze iets, man. Er valt niet veel te vertellen. Ik maak muziek. Dat doe ik. Maar... Ja, en wat voor muziek? House muziek. Met wie werk je samen? Onder andere Martin Garrix, Mesto, Mike Williams, noem maar op. En dat vindt hij gewoon normaal? Vriend, dat is gruwelijk. Dat is keihard. Dat is dikke shit. Dat is vet. Keihard. Kom op, man. Dames en heren, check Emilio, a.k.a. Justin Milo, op Instagram, Facebook, Twitter, maakt niet uit, Snapchat, maar vooral op YouTube en Soundcloud, want deze man is on fire. Ik zeg jullie eerlijk, niet omdat hij er is, ik ben trots op jou, serieus, een dikke box, sowieso. En natuurlijk een dikke SO naar hem natuurlijk, gezellig altijd mee. Ik ben er altijd. Ja toch. Mario, neem altijd Luigi mee. Ja toch, ben ik thuis lekker aan het chillen, word ik lastiggevallen door niemand minder dan Lijpen. Hij zegt tegen mij, Hani, luister, ik heb een Hani-koep nodig, ik weet dat je op vakantie gaat, maar voordat je op vakantie gaat, laat me alsjeblieft mijn debuut maken bij jou. Ik zeg, weet je wat bro, kom naar mij toe en ik ga je blij maken met de Hani-koep, want de Hani-koep doet je altijd goed. Hij is zojuist geparkeerd, dus we gaan even kijken waar hij is. Even checken, kijken hier al. Faka! Faka broer. Je bent er eindelijk, hè? Ja man, je ziet het, hè. Wow. Hey, dames en heren, vinden jullie gewoon niet even, vinden jullie niet dat hij een klein beetje op Maradona lijkt? Fuck, we gaan voor die Hani-koep, want de Hani-koep doet je altijd... Goed, je weet zelf, jackpot. Ah. Ja toch, zoals ik het al zei, de man lijkt een beetje op niemand minder dan... Maradona, oh jawel hoor, even serieus. Ja man, dames heren, op Maradona. Ja toch, dames en heren, dit is een before'tje, laat ze even zien. Hoppa! En we gaan het even doen natuurlijk. We gaan voor de strakke koep. Hij vroeg aan mij van Hani, alsjeblieft, stel me niet teleur. Ik zeg, jongen, maak je niet druk. Je zit op de stoel, hou je hoofd koel. We gaan voor een fresh nieuwe koep, want dat doet je altijd... Goed, je ja toch. Oh. Ja toch, dames en heren. Het is slijpen. Niemand kan het begrijpen. Ga een nieuwe koep geven. Yep, we gaan die andere kapsels ontwijken. Sowieso, het is lijpen. Hè? En ik wil geen rare woorden gebruiken. Maar we gaan even een koep knippen, want mijn kapsel lijkt bijna op een kuiken. En daardoor gaan we die techniek van Hani Hanna gebruiken. Een freestyle te plekken, want we gaan een nieuwe koep zetten. Voordat we gaan beginnen, ja, lijpen. Ik verzeker jou, ik jou. Ja. Dat jij nooit een betere koep hebt gekregen. Ga je die battle aan of niet? Kom, ga die battle aan. 100%. Huh? Ja, mijn woord. En weet je waarom? Ik ga het je laten zien. Hassan is ook geen grap, hè, broer. Huh? Hassan, je weet zelf. Hassan knipt. Hassan gaat jou. Hij wil jou eruit knippen, hè? Ja? Hij wil geen. Hij wil niks horen. We gaan het zien. Ik hou van concurrentie en sowieso een SO naar alle kappers. En ik gun iedereen. Iedereen doet zijn ding en alle kappers doen gewoon hun ding. Dus SO naar jullie allemaal. Maar zodra een klant naar mij toe komt. En die zegt van Hani, stel me niet teleur. Dan stel ik je sowieso niet teleur. En weet je waarom? Ik laat het jullie zien. After. Pff. Ja toch, en zoals ik jullie had beloofd, zou ik het eerste laten zien. Laat ze even zien, links, rechts. Bam. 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 En heb ik mijn woord waargemaakt? Ja man. Eerlijk. Gekke shit man. Kom knippen bij Hani hier zo in Hoofddorp man. Gekke kapsels, je ziet het. Love. Ik ga niet zomaar afsluiten. Ik ga hem niet zomaar weg laten gaan zonder een kleine spitsessie, dames en heren. Of niet, F6. Jullie zitten thuis te kijken van, hé, Hani, Lijp zit bij jou op de stoel. Hij gaat weg zonder spitsessie? Dat kan niet. We zijn niet bij 101 bars. We zijn niet bij onze naam. We zijn vandaag hier bij Hani Hair Creations. En we gaan het gewoon doen.
Je weet zelf, man. Ik ga even gewoon even een freestyle gooien, toch? Ja, toch? Wie gaat er beginnen? Ja, Vic? Zeg maar, man. Wat zeg, weet je wat we doen? We gaan even kop op moment doen wie er gaat beginnen. Wat zeg jij? Ja, toch? Ik zeg kop. Het is munt, man. Hai. Het is munt, want we hebben al een paar kop gepakt. Oké. Ik moet beginnen dus, toch? Ik moet beginnen. Of jij moet beginnen? Ja. Oké, begin. Oké, check it. Wat zal ik gaan spitten? Hai. Haten ze, praat ze, je hebt ze, ik ken ze, ik haat ze, ik maak ze, kortom, ik laat ze. Jullie horen het, man, ik laat ze, man. Laat al die vieze rikken. Je weet zelf, ik ben even bij Hani en die shit. Ja, laat me even wat klein spitten voor jullie. Even een snelle freestyle. Ai, je weet dat ik altijd in het weekend met Doe worp, in Hoofddorp, wanneer Hani me knipt. Jullie thuis daar zien ik ga dik en ik word eventjes snel opgefrist. Huh? Dus nu voel ik me weer beter en kan ik weer de straat op. Chasen naar mijn paper. Huh? Shout-out naar Hani, man. Je weet zelf, man. Ah, je weet zelf. Ik had het niet thema 111. Ik ga weer even door, alsof het niks is. Ik wil met lijpen fixen, hits. Binnenkort in de studio, we doen het sowieso. Want de Koepa Hani shot in elke regio, zoals ik het altijd zeg. Je weet zelf, geen uitleg nodig, niks is overbodig. We komen zo smooth, we doen het zo goed. En zoals jullie altijd weten, is de Hani Koepa altijd goed. Goed, man. Yep. We gaan weer even zetten. Yep, en je weet het, ik zet je weer even op je plek. Ze noemen mij een kleine rappende, spittende, hittende, knippende kapper. Ze doen het zo dapper, dus oké, je weet wat we doen. Je weet wat we doen, man. En we gaan verder. Pak te veel shows, ik wil niet eens meer rappen. Huh? Ik ben kapot. Maar ik maak nog een kop. Ja, ik stap er nog wat op. Van de ene kop naar de andere kop. De man chillt hem voor het eerst hier in Hoofddorp. Gek en gestort, kom met lijpe teksten. Ja, ook al zijn we niet één van de beste. Je ziet de klasse en mijn handen plakken. Ik ga mijn handen wassen. Ai, ai, busy achter de camera. Hij heeft nog nooit gefilmd. Maar we maken wel een film. En als het moet is het ook een thriller. Dus doe een beetje rustig, broer. Want als het moet dan laat ik je trillen. Ik kan geen tijd verspillen. Nou, dit is wat zij willen. Dit is wat jullie willen. Nee, we gebruiken geen pillen. We zijn zo nuchter, we doen het zo. Met een ziekelijke flow. Ik rap zo smooth, ik doe het zo goed. Pak het rustig, geen capsule, geen arrogantie. Je kent mij toch, het is je boy Hani. Lijpen weten hoe we het doen. De man maakt zoveel poen, de man heeft al een miljoen. Veel vuur hier bij Hani, je weet zelf. Check die man zijn vlogs al. Ik vlog niet, dus jullie moeten hem in de gaten houden, man. Dames en heren, dankjewel voor het kijken. Ik hoop dat jullie hebben genoten. Dit was Hani Han en natuurlijk SO nog niet meer binnen lijpen. Ik zou zeggen, doe een duimpje omhoog natuurlijk. En vergeet niet te abonneren, want bij de 100.000 abonnees ga ik iemand blij maken met een gloednieuwe Vespa. Ja, die ga ik zelf geven. Ik geef geen kleine cadeaus. Ik wil jullie blij maken met iets groots. Ik geniet van elke kijker die naar mij kijkt. En elke kijker die een duimpje omhoog doet. En natuurlijk ook de kijkers die een duimpje omlaag doen. Hou van jullie allemaal, want één ding is zeker. Ik hou van jullie allemaal. Bam. Potverdikkie, kom ik thuis nadat ik lijp heb geknipt, word ik weer lastiggevallen door niemand minder dan Joey Bravo en Kwai Fines. En geloof mij nou maar, dit keer kwamen ze met een goede smoes van Hani, we moeten echt een Hani koep hebben, want we gaan weer vette filmpjes maken. Ik zeg, vette filmpjes? Nou, ik ben wel benieuwd wat voor vette filmpjes hun gaan maken. En als het goed is, zijn ze er nu. Dus kijk hier ook. Wow, wat is gebeurd, man? Fuck, man, je begint al verkeerd. Wat is dit? Dan ga je niet filmen, man. Wow, wat is gebeurd? Deze gast kan niet eens lopen, laat staan dat hij hierop gaat. Even serieus. Ongelooflijk, hè. Komt hij in mijn zaak, hè, Joey? Je kijkt net op je telefoon, je hebt niet eens volgers, maar luister. Komt hij in mijn zaak? Ja? Heel stoer naar binnen, valt hij op zijn bek. Ik één ding zeg, hij heeft deze ding net een dagje. Ja? Laat eens even zien wat je kan, even serieus. Laat eens even zien wat je kan, even serieus. Wie is wat hij kan? Oké, gauw, hè. Ja, dat is geluid die ik heb nu maken. Maakt niet uit, stop ermee, je kan het niet. Welkom allemaal, dikke box natuurlijk, dikke box. Kom net thuis. Had ik lijp geknipt. En dan vallen jullie mij nog zo lastig zo laat. Weet je wat ik dacht bij mezelf? Jij zegt, je bent altijd welkom, toch? Dus ik bel haar niet gewoon. Weet je wat deze man gewoon zegt? Hey Joey, kom gewoon naar de zaak, joh. Jullie dachten ook bij zichzelf, what the fuck is dit, man? Ja, man. Dit is boys. Laat de tijd even zien, man. Goed inzoomen, scherp worden. Het is 11:30 voor de duidelijkheid. En ik ben hier gewoon, en ik ga gefresh worden. Ik ga gewoon geknipt worden door de Hani, man.
Dames en heren, jullie zagen zojuist dus die gekke qualifiers op die gekke bord. Hij kan er niks van, hij viel net, maakt niet uit. Maar ik laat zien hoe het moet, dames en heren. Oei, we maken allemaal rondjes. Je ziet het, we maken allemaal rondjes, we maken allemaal rondjes. We maken allemaal rondjes en we gaan voor de Harikoop, want de Harikoop doet je altijd... Goed, joh. Wat is dat knippen, man? Deze gast is echt een baby, kijk hier dan. Hé, ik ga knippen, man. Maar jij zo niet zo. Oh, wat is het? Laat mij eerst killen. Oh, wat is het, man? Wat is het? Hé, luister. Hani, Hani. Hani, boys, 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 boys. Hé, met jullie bullshit. Ik weet niet of dit een prank is dat jullie mij in de maling willen nemen. Hé, ik ben gezien. Luister, luister, boys, boys. Wow, wow, wow. Ga gewoon voor de oplossing. Ga tossen. Tossen? Toss iets, man. Ja, toss iets. Toss iets, man. Geen pies, ga. Tot de drie, hè. Maar Lesan, die pijl stelt niet meer, hè, van jou. Oké, gaat het dan? En de man heeft een zonnebril op. Ongelooflijk. Ja, ik krijg zeg genoeg. En nog een neppe ook, ongelooflijk. Nep, hey, je bent gek. Lesan, het begint te tossen, man. Wat is het? Ah, okay, let's go. Time is money, man. Steen 4 is schaar. Steen 4 is schaar. Ga gaan achter de nog van mij, we zien het, hè. Steen papier is schaar. Steen 4 is schaar. Steen 4 is schaar. Steen 4 is schaar. 2-1. 2-4 schaar. Klaar. Donder op. Bang! De winnaar! Hey. Even deed, laat ze die dansen. Laat ze dansen. Ik kan niet dansen. Laat ze, dat weet ik ook. Nee, maar laat ze even zien wat je net hebt. Nee, laat ze even zien. Hoef niet, hoef niet. Carlo Afri, ik ga toch wat dansen, man. Bro, doe je zonnebril af, man. 11-12 dagen in zonnebril. Ik kan dat. Waar zie je zon, gap? Waar? Ik ben een zonnetje. Hani, film even alsjeblieft buiten voor de mensen die niet geloven. Kijk, het is gewoon donker buiten. Het is gewoon donker. Ik heb al lang gezegd dat het 12 was, man. Deze man denkt hij is Rick Ross, die gewoon in zijn Maybach gewoon zit met zonnebril. En kijk hem met zijn rode South Park outfitje, even serieus. Oh. Trouwens mensen, kennen jullie Ali G? Kijk, hij lijkt er wel een beetje op, hè? Ali G, joh. Hij is ja, toch gek. Oftewel, Borat. Ja toch, je bent er weer, hè? Tweede keer, hè? Tweede keer. Was je blij eerste keer? Sowieso. Oké, we gaan weer voor een nieuwe Hanikoop. Let's do it, man. It's your boy. Let's go, man. Before, jongens. Je toch gaat het freshen. Let's go. Is een man, hè, mensen. Even serieus, hè. Kijk hierom. Zien jullie dit? Zien jullie dit? Hij smeert gewoon gel aan de zijkant, terwijl hij daar amper haar heeft. Kunnen we dat even uitleggen? Hij heeft vanochtend haar heeft. Bro, ik stond vanochtend in de douche. En ik deed mijn haar. Oh, de man doucht trouwens, dat jullie het ook weten, ja. En ik deed mijn haar, maar ik schoot uit met mijn hand. Want deze kant heeft het niet, toch? Kerel, je hebt zulke grote handen. Het lijkt wel op tennisrekkers. Ik ben zo moe, maar we gaan gewoon door. En ik laat jullie natuurlijk een F zien, laat even zien links rechts. Yes. Bam, bam. Wacht, weet je wat? Ik loop gewoon even een rondje, want ik vind het gewoon zo mooi. Kijk eens aan, even serieus. Hoppa. Ben je blij? Sowieso. Blij. Wat zeg je altijd? De Hanikoop doet je altijd? Goed, man. Oh, sowieso. Joh. Fresh. Bang. Kunnen we er weer tegenaan? Kwijt van je, man. Geen gel aan de zijkanten. Oh. Je maakt grap, toch? Je moet niet zo knippen, toch? Klap, weet je. Wat gaan we doen? Ben je serieus? Ben ik serieus? Hij vraagt of ik serieus ben. Tuurlijk. Ik ga niet zo knippen, man. Echt? Nee. Ben ik serieus? Ik ga jullie sowieso niet serieus nemen. Dus hoezo? Hoe bedoel je dat? Ja, is goed, man. Uitdaging wel, man. Gewoon boven de zijkanten, man. Ja, toch zo dan. Meen je niet, hoor. Tuurlijk. Ik bedoel het gewoon. Bro, het is geen 2080, hè. We zijn nog in 2016. Kiel. Zorg jij nou maar eerst dat je 2017 had? Oh. Zo, wat een shots 5, man. Kijk hier, bro. 1 over Hani. Kleine eend. Wat heb je terug te zeggen? Het staat 1 over hem. Als je opgeeft... Ik moet chaffen, man. Oh, hij geeft het op, man. Kijk voor me af, vriend. Wat doe je? Wow. Toekomst, man. Niet omdat het moet, maar omdat het kan. Ja, toch. We doen het gewoon allemaal op deze ding. Ja, man. Eindelijk ben ik klaar, potverdikkie, hé. Laat eens even zien, links, rechts. Waar heb je pet eigenlijk op? Potverdikkie. Knip ik hem, probeer ik hem zo mooi mogelijk te maken. Kijk wat hij doet, hij zijn pet op. Bro, kijk hoe laat het is, man. We moeten gaan slapen. Het is 12:30 geweest, man. Oké, maar kan je even, mag je wat vragen? Kan je één ding doen voor het slapen? Vertel me. Knijp je pijs uit? Nee, maar jongens, ga je één ding zeggen? Knijp je pijs nooit uit. Knijp je pijs nooit, laat het gewoon zo, dan gaat het vanzelf weg. Oh jee, potverdikkie. Dames en heren, thanks voor het kijken. Ik hoop dat jullie hebben genoten. Dit was Hani Hani. Ik zou zeggen, doe een duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren als je nog niet hebt geabonneerd. En jullie maken natuurlijk nog steeds kans op die geweldige vest. Waarbij de 100.000 abonnees kies ik een winnaar uit. Wat moet je doen? Plaats een videootje op jouw Instagram met een hashtag Hani Winactie. En wie weet word jij de gelukkige winnaar. Ik wil weten met wat voor reactie jij onder die videootje komt. En degene die met de beste reactie komt, maakt kans op die geweldige vest. Of niet, boys? Geweldig, toch? Ja, zo, man. Ja, het is wel gruwelijk, toch? Hashtag G. Echt een sukkel. Sukkel cadeautjes geven we niet. Maar ik wel. Omdat ik van jullie hou. Daarom, dames.
Maar sowieso een dikke SO naar hun natuurlijk, omdat ze zijn gekomen. Hij is altijd bezig met Stafoon. Amper volgers, maar hij is er. Joey Bravo, je weet zelf. Nooit op school gezeten, ook geen HAVO. Maar hij is er wel. Nogmaals, thanks allemaal. Ik hou van jullie. It's your boy, Hani Hanna.